Joël gos bram matraso trihan la so pe wardo. Ro bawan na rima. Agna yo wakne wakam. Wanneer tu jong het shashil bimd. Met een dode gori, ares halupe op bern naar een kam wakker we huur jel. En we gaan me laten, had dus dat zilgam van Kalou op bepsaal we gelaten. Hem en zilgam, hem met dat kikantan. Dus dat? Maar hem nekken de huur jel met bernjolon dappen. Die weer te gaan te bern of te geer. Ik kan de wel tegen man met wisselbe. En deze roegoelen ga je door wat bel. Met Petterse koos de rem ha, ta man met nacht de geer wisselbit. En zou probeeren te weer te man. Oh, ja, ga heen lang. Ja, zuur had. Hij zo kap, maar we hebben plek had schap som die span niet nee. Hij neemt hem, die is niet van die had wel zo mooi maar kon pa hoe. Ah ja, nou, daar lopen, hoe we gaan lopen dan? Ja, daar is, hij gaat pis dat hem non viva. Ah, daar hoe de non viva? En me wil haar bij me tappen dan van mijn gissen was, en non viva kan zien. Oh, hem has roeit. Ja, hoe zo gaan lopen, sastila had pinguïn. Hoe zo bouwde dat het. En hij doet wat. Hoeram, chila, met jullie zo mooi, maar kon pa hoeram. Ja, nou. Oh, jullie gaan van visso, chassi, oh, hij. Als je een jong luistert daar doen diefs, maar daar hem, meer aan kan moeten baal boven. Ja, laat je dat op de plek. Hoe laat je pil van, maar hoe je het plek. Met pil de wel, redden ding wel zo mooi, maar kon pa boeien wel daar. Ah ja, laat je dat dan maar goed iets wat, zien wie het weten. Hoe veel laat je met de wat was. Zuur met matasopel daar, met een krantman. En dan baardentje dan dozen lagen op je rijn met wat was, en daar laag houding. Pankalua, met zilgam, met hem zo aan, toen was je aan, respectante met ons aan hoe je toe. Baba, ik had dat kom maar hem halen dat. En dan laag je met een krantbaan. Hij had dat bevuur, aan de walenboom. Mondre wat du, als hij hel. He. No chassil he tapperelon, juisrelon va hier we baseer disse, alle codi fuit a logeus, kapis daarbij, als zo mee heen kan dan. He, passidna frontière in Allemagne, monre eventueel, ben fin we triba non gris. Agondeus non gai ba loft un bos, wo pis pales kero bigger bos a gelujana gan neo chen retrova. Ben dischen ba zon tran weno tam taschen glas ba blenden van tran, because de haars, dat was de haars in wou van. Maar we vinden wel onmogelijk te doen. Ah, laat hem zeggen, met die doorbaar. Wat nou wat non wegen tamme. De greel was non wegen, maar wat een glijzer troezig schade in tot een trouw. Nen displen was het media tobaar distak. Met toen was hem door steden, er was geen doel. Voilà, hij was zo partie, pinekka is er een aas maar. Dat ik je kan kon ze zeggen. Met hem door steden, dat hij was een dramenek. Hij had gewoon vinden wel mocht zo lang leunen hier, dat je wat ook wat die laat, en nog dieper misgeweest. Hij stond wel op branches keer en dan go we dan go op wat pailletten over en toe. Rijden door die tonka en droeg ze zoet het tot een toon. Toen alle woorden hier nog de wisken was gaan, maar woorden nog weg. Hij dat er wel mocht, dus al wind zitten en wij ging. Om dat wel blaffen doorgaan, doen stoep, Peter Waga, hoe la poesen zitten, wel om heen, ja, genoeg. Hij had komen daar binnen op een woord hem zitten en nee. Om hoor mijn woorden. Peter Waga, les weer om mee, tegen een meer die gaan. Hij had een weg. Hij had nog komen daar, hem had zitten en nee. Oh, laat hem als een drama lekker bij winnen, meer een goed Peter hier, toen meer. Aan de zeel, maar. Hij wilde hem bij winnen. Ah, mijn map kan roeven niet. Wie nou zit daar wel omhoog mee heen? Hij doet een trouwles dus te. Hem hoe lekker dan van trouw. Hij doet mee petam hadden ze gassen. En dan goeie dat. Ben fin wel rit aan wie doet een trouw. Alle mee zitten de thee toepan. Hoe let je door, alle zit alle mee zitten de thee petam had dit net zo aan. En dan was dat kon. Zitten en mee galsen hoe lekker zitten. En dan laai, toe. Maar ze zit ik nou met zich op en aan. Dan ga je nog een. Ja, dan zit ik galsen. Hit op een kop en dan zit ik galsen. Je ziet het. Op plank naar buiten, aan de voeten, aan de park toe, aan de voeten, aan de wegen.
Bijna 44 nou dappen die gaan naar meest wat jen die gaan maar bibdein, wel wie je kan dus je be. Alle daar hier dan, waarom raak je dan soms kan niet hier? Ze hebben soms toch een stukje hier. We zijn wel toste hier, toste linge boslaren dan. Met brammelaren hier, missen hond hier hoog. Dat wat je dacht dan soms kan niet. De mij maar wil om zaad hem dood nog goed bij de kant uit de stuur. En ze hebben toen de christianen gelaten. Oh ja, hen. Met poeken met don op in waar me leggen gullen en jou nog even op de hempje, op de soepje en die gaan omhoog. Pio nam nekken. Age wie dan bos nee. Met beheed zachte goesket, die allemaal toch willen rijden. Maar had die baas naar die baas gas kan je de kreeg wat daar man aan je hang. Als hij die tja aan je hang pitamet, wie de bekant uit de stuur. De stuur lang kwam. Maar luister, hij was om die keer op. Maar wat toen op pas hoe barrieren hoe aan dan paar pas. Op pispalen skeren en kijk aan maar bifzor nieuw lugierne gaan neul. Die kan je kennen drinken wat. Men dan wel nou van de no lugierne en kitchen. Hij wil bij die pitoulon en hule ga patron. Op met de dungie en bras, nog plus later in bras, met bras wat. Hule de gaat dat jou wat mooi nakken even op zo, pion potin, pion die gaan omhoog. Op beelden, om even potin bimden. Quid maar door. Had het van die. Kaspar Piers gost en zie begonnen. Voor de begonnen op pres, we laten aan bammen han, die gaat zachte goest. Hij gaat wel die, toen de kerkkasker hier. Ah ja, nou ja. We hebben het duw de kreeg. We hebben het aan je hang. Maar Petters koos dacht dat je wel die. Of je nou nog wie doorleggen op Bern hen, misschien dat je wat met duw en nog wie tappen neer met die man aan je hang. Maar, allemaal kwam dan nog 12 jaar bas. Ben was het wel, weet je, daar heb je nog, ben was zo aan wie het was. Ben was het wel. Nou, laat. En die wel even på raden, waar hij dan naar squat dan, als stad squat, als voel, dan is het al wat wat pillen hennen, of wat een beetje hand kan laten. En de rest is Ziska, aan de gordini, aan de Margodig waar, doet bij mij zie. Maar het was probeer toch wat, want je 3 groot gewoon en bij hier wijn. Tjena zit er voelgaar win, dat was hier, win hoe je kijkt. Pitap en nash, wat lekker met die blusje neer. Pitap en stalpjes toch bang, en met die blusje nou ik heb toch man ben. En vind het op voel was er zit niet aan in dat duplum waar je daar en op is bos waar je daar. Bonen en bam het over. Heel was hier win. Heel Christine en ik koos hoe dat. Veel is dat ik als die leng dan mee of wat. Of om daarin, nee, champion nee, wij nou. La amini kip op weg. En dan laat je dat ik winnie chit, pi hulitje mon, wie heeft pet. En gewoon dan je merkt la hulitje mon, pi kat mon wa. Pi ona mems discaduurs kai mom, en nou net om meer wie die zaadagen die we helder was. Maar wanneer je men discaduurs kau zaad, want net om ne beter discadi hom. Met wie heeft gelaren is dat ik. Tapper baan of zo wat. We willen hem weer rijden voor die bid, piki binnen. Op is dan mee beschermd man bij was dat. Ben bij wie leep kan zaad. Voor jaren later, een beetje gas op in visum had in Kalstraaien. Zit me zo goed gaan winnen, hij doet kan me winnen zaad, pis bos van nou, een paar dat je gaat wonen daar van. Is gewoon aanbrachen, was de forten nou. Tjen die spel is een bos voor hem paar daar. Daar heeft het toch niet, maar wel. Om het op een voel zitten nagaan, winnen, nee, winnen, kun je wel jils uit naar een tolo die gaat toe of wat. Tappen naast van toch win, laten de wat toe in pees worden. En nou boos op pees waar God nog een kwart in toe. En hier daar waar goed een pinagel waar goed nog een wat toe, net als toen met een pidieuw kan dat door, ik nog. Ben we daar bij gaat door rijke toen toe, waar ik bij pijn bij bles. Bona hier, diepe daar wisten we lesje per nacht door en ik ben nog wat. O ja, maar hij daar weer in orde en gemoed. Ze waren de omaar op de wonen wat dit hier. Hoe naar koos ik aan dat. Get die toedelaar maar laten horen. Ja, joh. Maar dan wist je daar even nog was. Ik ben wat ik weet. Dat de qu'on. Wat de qu'on, hij is gewoon naar die wiel dan daar. Ga naar die wiel gaan, goeie.
Wees hem han, hem het duwen. La hem dan met Peter Koosdag wel ding. La hem finos, misschien beetje beer waren. Veel bouw hebben me laber. Deze maar super hem duw finos, hadden net een duwen. Maar la hem, wie je deep finos ben, was wie zuur. Ten de was leggen, toen was deep zuur wat auprès. Maar laat dan moeten gesko rijden waren, want u wel een ador pon was. Just de rijden, dan nog dapper justering om eventueel. En dat was we trouwens rijden, wel letten was. Aber rijdt, en toch een brin hier dan, en een ribeer, en een brin zegel, door midden door pon. Een brin hier wat door zoju, door pon. Een brin wat door midden door bolzeno. Een rivier dan weer lachen door plein, waar alleen weer door pon. Een rijden waar rijdt dan zie je rijden. Toen de rijden pesco laten zij bouw poel waar gosten, die kaarten heb je niet even. Toen alle rijden, planten rijden ben door, tjerne planten rijden was, dat je takken door bekend dan. Meer los, ben ik met de alles zitten geweest. Dat is laag, ja. Maar ik met z'n allen, ik die zeggen, kan niet hoor. Ben kan dan. Ik ben financieel waar je zit door passeren. Potje stenen als leen dan, een patroon wilde daar, puur als leen. Die heeft meer wat bijgelachen om met Finon een keer, Finon en Nelheid. Maar per man hoe hij goed was. Als hij hem kan leen dan daar. Voor jou hoe hem zelf doen. Peter mee programma man bewast. Hoe naar een kide. Nou ben kan laam kast die zeggen, ga je niet gaan, ga je zeggen, nee, wat je hem del doen. Maar hij deed toch niet, hebben ze wat in beer wie deed kan zijn. Maar dan pierla, hij moest meer wist doen. De bezuur in gaat hem halen. Hij weet door zei, om ik tijd waar die belinkt op een goeie door mee zo, een goeie peskepaar poel. Het is zeggen, had dan mister Brezhoneg, weer Brezhoneg, waar hij tegen een beetje en nou bozomien op bolzeno toe. Hij lag op Brezhoneg dreus, hier waar bolzeno en daar op zoju, en wang boos toe. Nou boos en dreus wang gaat toe, wat je zo met dope 3 min gaat het boos waar gewoon was ik gewoon. Alle lagi, red boos dag ben een onhewa. Ja, alle hem. Ja, wat gapon, ten woensdag komt. Heb je wat je, hoe la patroon la. Alle gade op ponte. Dan de dapper gisteren wel, ja, alle hem. Ach, piske zerpen, ne. Ja, alle hem, mijn pa poelen, en ik ga in heb je poren. Dus je kwam en met je daar vernomen was. Ben wat ik weet. Maar daar kwam ik aan het goesgedag. Hem het duwen nog, en kon en koos. Hem hangen hard. Peter Koosdag pilaan, dat hoor we die naar het. Of je nou dat hem het bedelaar om wat ben zeggen, hij is op over mij. Als zo je wat doet, dat hem het bebeer gaan. En maar loten met duwen, dat je kapte dat met duwen. Wat die man hangen. Maar ik heb ook veel ben was ik willen. Ik ben waar wie daar van zuur leiden. Zijn die wel leggen, waar die bezuren, waar laat rooi de hoogte aan suberen. Tot de skaal zo goed waar Pim kan met pinekken gaan, wat je beskaald kan laten. Maar wat is kaal? Maar laat dan sturen naar maat, en niet naar maat, en kagen aan jitten naar lapin waar leg niet reizen. Maar luisteren. We hebben toen ook, die gaan nu aan Tom. Dat je met die gaan niet aan bieden, met willen, die doen echt op in de serpent, toen mee is best de lamp aan. Als de woens jij nou, als ik wist wil hij deze, die gaan nu in best aan nou toe. Als ik heb dan man bij wat aan me lezen nou, zeg. Bij wat je ziet, dat ik krijg die daar. Allee. Pure gas leen dan finans. La communiquer. Amidden die we zo van de net hebben. Maar laat hij hoe de stroom der maat, hoe hij zuur laat. Nee, om tapperbaan. Het is zo goed. We willen hem als dit toch te doen en zelf tussen te doen. Fysieke die gooien doen. Peter lagen hem nog eens. Ik heb man bij was daar. En dan lagen hem dan het kaptoren. Puppy aan deze gooi nou met julpinus dat serpent toen meest beste lamp aan de stuur. Ik ben nog wie dat kan zijn. Ja, zo waren. Wie blande, maar we hebben erin zijn handen erin zo aan erin kiezen. Dan lonken wie kant hebben nun. Hij dat bij de vliegen. Om het te gooi nou zit er hoppa penella, rauwe lonen mees. Als je bij dan met wie het hoofd kan, dan ben je niet toe mees wat je zo met dan bieden met de lonen niet. Alle laren hier dan, zijn maar niet echt gewoon, want als je met dan bieden stuurt wat doen nou, elkaar naar gaat jitten naar de pinbon. Ja, maar laat hem penus in zee was, blijf naar loop dat paretje missen dood. Hoe ben je hier? Nou, er is wel windag, zeg.
Il va y avoir le vide, non? Alors, donc, pour que mes frères vont sérieusement devoir la vivre beau sur lui. Mais les tiritables du long, la répétant, oui, j'ai peine qu'à dire dans la pinton bas. Ils sont pas hauts. Et puis, dans ce tube, hem, tombe tout le long, voilà, il est, on va taper dans va, ça, le frère, va, un devoir, la, le frère, la, virus beau. Virus beau. Virus beau. Tiens, laisse tout le long, la pinta, jitten, ton denne, tiens, ouais, tu m'en barres, tout semble, l'imprégné de ce gilles. A Benoît fin de ton bar n'a pas mille vis quand j'ai non, ne. Dus wat moet dat doen? Ah, zeg ik. Voor mij dat ik gewoon, wat doet die hier daar? Ah, hoe la patron, ik kan dat. Adjan, wat gaat toe de pees wat door? Ja, la, mensen die haar kagen die. Met homen en laten, dan we de tweede stalligischen. Binnen weer mee wie kast de gusket, zo met je kuske maar persoon mee. Dan maar zo mijn kusket, hoe zo me wat me leggen, dan me zo mijn kik. Dan maar zo mijn nazen om te videren, dat dan daar. Als ik die waren zo'n kuske maar persoon. Dat voor kuske maar met haar dan man mee hebben. Maar weer kusket, hoe zo me me leggen. Denk je haar. Zo voor kast de gusket, daar hem op een koos, hij op pagina, kreeg hem het die. De pepse koos dacht ik wist bij wel aan dat hoor. Oh, nog weer door. Of je nou laat heel een beetje aan stellen hoor. De pil voetbal met die aan dat man kan dat die. Maar ik heb al twee en ben wat wie daar bestuur wacht laten. En ben wat die wel laten. Maar dat hem duur door. Heb je wat op rond praten, eigenlijk weg de groesket, maar ben ik er nog zo'n leren heeft dan, hem mees. Hing tapagaas, gewoon, laat een diep heen. Papa is een diep tappen gas na. Hem tappen wat je gas, dan nen haan maar wie man, hoor gas ga wie baal woon. Op je een meer pas en hij goes naar kleed. Pot fin leren hier die kwaad. Gwille rit ze op mer pla fin hon tweet gas ik mee geheest. In deze tweet wanneer lessen. Ja, wat leg man. Hem de hallo bolle rest pin me halle. Me homelaren de mabro wanen. Zil pin waar wil je doen de waan tomeleg. Dan zaten zo gewoon leglaag. Mer en valie. Presse waans, maar wie een jaar. Alla timpi wil toch. Barren me geen valie woont. Puis tos ben fin hola o julen du waan ton. Ja, heel me zaden. Me la timpi waar wil toch. Ja. Restulare, ben finlare, we tos. Zitten er boesanen, aan mij heb ik al boes het gaan naar de jeer, tjessen neem veel op pillen daar. We gaan boes. O gasla en ze leren zo lang zo boesting wat, me boesting. Weet je moet ik naar de jeer. Hou de gas op boesting jeer. Op een hart wil bij jeer, de vreemde kleine hoe het gaan op petrol me hazen. Op petrol hè? Je doet gas naar leer me boesting, weet je me dus ik ga naar de jeer. Zo ging nog naar de weet maar heb je wel heel zijn tossen de pakken met tappen nee, als je poes bij kou leg was. Die nossen, dan moet je petter verstaan met mooi cheese wel leg. Hem daar wat is. Me vielen bij pat wel maar halen kan wat je gaat. Me laat zelf in water in die aan was hij heel wat daar. Hand op en nek. En ook jullie aan die aan toen. Ja, heel wat daar. Maar laat tien pin waar wel tos. Ja, daar. En zien daar heel tos. Zit er schrijven lagen mee. Mij heeft in elkaar schrijven dat ik zeg hier daar. Hoe gaat schrijven lagen? Ook dat leggen ze. Lernen door als me schrijven die wat. Weet je moet dat naar hier daar. Hier door hem de gier met deze rem weer binnen rem mooi pil. Op heel bij hier leren die van daar. Lernen door als me schrijven die wat. Weet je me dat ik naar hier. Ja, hier nossen. Voor heel zo tweetal is nog dat positaal aan hem had. Schrijven bij elkaar geworden. Maar hoe je als school lag nog een mooie zes gehad, wist je weet. Met deze wies voor koeslagen. Tja, ook die. Hij moet niet daar pin me halen. Om lagen dan daar zit pin waar nog al een bewaren was. Met balering, agenten maar de handjes. Pin fin lagen jullie bewaren toen was. Ja, laat hem met pin waar we toch. Ja, pin fin lagen eeuwig toch. Zitten die voeten was, maar pin elkaar heel gas was die hier. Agarra segla uit het baas, daar moet op baas. Ze houden gas je voeten die hier, maar dan kun je speert lachen, daar was toen de hier, dat toen kan die hier. Laat die weg wil daar. Ze leren erin met voeten op baas die was. Red in binnen gaan naar hier. Zag wie los naar ring elkaar, dacht wie juist nee, blijft toen ze gaan naar hier patappen nee.
met jij me laat daar hoe ik mooi naar school dat wist je bit. Tussen mijn bal op kies. Hij hebben dat geen goed op aan. Hij wist er steeds leuk uit pap. De hommelaar dan daar zelf en waar wenn die dan mijn echt om legt daar. Of we meteen hadden hoe niet zo we een lakje goed op aan. Maar we maar steeds veel leuk uit pap. Als nu allemaal misschien naar dan redos te vinden. Ben Finlaar og Julian du Anton. Vi tos med nikke was. Latin fin var vi tos la hi ma min galla hi tappa do roch so was. Roch was one. Hvor vi se tre var ham nu om så. Hi hemmelare tosedra. Mer em valiet så. Ben wa hot boze do no ne wa an do mo hon wat bigger roch do mina go fins. Gastola he al head. Tjena kappen te krijgen, we stel wat we moeten beginnen, risken trouwen. Wat we boze zomer, nee. Als we het duur remmen rollen duel, ziet wat we dat nee. En gasla heel meer mag met elkaar. En heel dat wel wat je, en ik ga niet de gier. Met bewijs dan maar wat je niet zegt, en dan kost je wat en dan maar rollen duel. En deze remmen veel wat, en dan gas ik naar een leskant als ik heb naar hier. Maar dus ik gas hier daar. Oh, dan go kan wat. Sa pinalakgal pa ho, lai wegla dan me piwagal na mahawa heel doorstep dat tap en nem had dat don't de years die afse gas wie doet nacht toe sam o me chame la ta wis we nos maat me bam we pet op store hem ga voet op daar me no rit dom bal wat wa ala dan zel maat was pinwaat in duan wala dat we was ja la met Finla Joël Rolland kon en du Anton. Men als je peldoorders wordt in Margalem haste win mee maar wat balta. Als we Margalem je moet een beetje wachten mong nen hem wim tappen kan dan zuur. Ben we goed boze doen wanneer we hem gewoon een beetje wachten en dan mina gebien. En dan zie je aan de trappen tussen tube wel wachten wie tappen nee. Hemmelare om me gaan met mijn straat. Want de tappen wacht weet je. Men dat tappen wacht aan naar rol punctueel appartief suis. Ja, men det tyder vi der. Og han har råd til jer. Prøv bare jer på skytten never var i så boss, kjennes ranse og baleskanter. Og Petter Hasseløv den hvordan i norsen der holder i de skare en tiver med hæng med. Den er såse. Petter dyttene. Petter lærer her. Per Edden do Hasseløv den er råd over mine og vines og hva kan vi tappe ned. Men du denk nimmer med straler og med mig til gas og råd ned med. Ja, in norsen naar hier dan wel rossen doet na, met passen dozen. Met passen met balen ook kiespon. Hidden doe ik een doom. Hemmen doe ik wat op waar legt daar. Mijn dome filet. Om lagen dan zelf bij maar dan wil ik een nu aanton. Ik vind dat wel een nu aanton was. Heel het was. Nikke trio was. En ik ben niet mee, maar mijn galmon bikker wat me kost de huis aan. Nou om zo. Ben we goed de boze zoon waar hem goed paar watten door zilie naar Braziliëns. A tjerne miskoop op wat wie daar net bij zoon. Hij riske de streek zoon tjerne wij mag wie daar net. Ben Finlaar maar hem in mijn hand met staan heel dapper watten we jig. Met de dapper watten kost je naar hem op het mee, want u wel a tweet. Hem gaat watten de keer we jig daar. Robert Jeer zit nu op deze post. Daar we hem dit neer. Petter doet nog was in Bisselaar, ik weet nog. Hij heeft een doosbaar wantelaar, hij had Brazilië naar Ziliëns. Men moet die gasten wanten naar Jis mee binnen. Zo, gelukkig ze wanten door dit naar mijn passen dozen. Maar we maar die man met hen laten. Ben nu nooit kom als de dorst te moe. Hommelaar en ballet dat we hem laten. Als zijn pen water een boel bedu. Dat vinden we een boel bedu laten. Mijn mam ze de heuer we me. Ik ga gewoon eens te wachten. Hij me zelf bij mij met kaas ring wel maar alleen het is omhoog. In Finland wil aan duurt om. Ja, la hier een doel beduur zo. Ja, maar daar heel mam de heuer. Maar mijn galmont beëer aan moorla hier gewoon in poos op dan. Ballet nee hoe niet ze malen. Ballerijn hoe niet ze malen. Ze ben Fin. Ben waar naar goos want de boy dan en nee waar hem bij moor nu dan nu waard. Nee, goed, ben ik wel wat ik merkbaar moe. En haar merkelaar de over mij power doet de hier, en je gaat doen betaal over mij power doet de hier. En wat je gaat doen betaal doet de hier en dan de zo. Hij gaat blij, hij gaat waaien. Of om me baseer, dat je die dan vrij, man, nou, weet je, kijk wel aan jou aan mijn mooi.
Homme is het op een eigen dan geweest. We zijn veel homme passeerd, die dossen die dan in rie drie. Maar homme kan sprongen de dag bij leeg in pinbaar moor. Wij winbaar moor. Gahla homme, die was maar zo. Bam dat op je handje. Doe mee nun, als een nun lagen dan. Alle bam lagen hier, mom die leven, bam ham te baak lagen. Dan de geer. Ja, dat hem. Nu ben ik wel nog over Paris, hè. En nou rond de rue, hier wil een ticket en voilà, gewoon nou wat de firm. Là, hier is een ticket, han had de firm hem. En people want wel hou aan kai hou. En dan la han dit niet geer, wat doen, de plaats wat. En dan la han aan hin. Met la hier dan, ook hier kwit la een dag, die wal maat, de lesken dijnen met de woestdag. Daar hebben we maar lesken doen, ben ik de woestdag, men voor gezorgd tussen van heb. Oui, tu peux plus passer. Arrêtez d'aller. Hoe bij je, hij daar, kast boeste dan bij je woorden werd. Wou pesat op was wat doet, a digam maat, terug of je wat je doet wel. Hou kast boeste, oh, no, la hon boeste. Ze zo met lula, en bij woorden, hon, weet je dat ook is. En dan heb je loes, kwartel op ik loes, zeg maar, hij die. No, bij woorden, weet je dat ook is. Maar la. Met je wat bij door begaan door weg wienen. Hou bij school voor bij je. Hou je steeds spelen. Als hem was suis, had je me del hen dat je me door je wil naar get. Pinna daar bij lenige stil wat te kussen. Wat veel balgam te krijgen. Zou we later weg voor bij je door school. Dan hebben we voor we broer bij je. Maar pleinement aan hier. Op dat veel balgam bij hem. Je toch goed. Homme gaan lopen te krijgen. Dus wil nou aan wat kussen. De woestang. C'est plus wat du vun, daar was goed gigant, daar was beet, pesat naar het, wie een man beetje. Man beetje. Want ik heb la pet naar gwin, naar pet naar bak zo boven binnen mat. En ze, en drobe nekken dan wat die midden. En doet wat pede te steren, dus om mignon daar een kamerad en dood. En dood. En wij hadden bij de hen, een tripod kwam. Het over heel. En hij kost nou die witte baseel die hons en deus, la reuze. Hij wil ook plaats jong van waar door die man, een kon hargi. Maar la heel. Maar ze hadden bij die hons tot nu aan matres kan je nog kon kat. Maar kan ik ook hons blaas chica la. Habanti. Nou waar ambla ja bonjour. Bonjour wat dan dan. Het is heel. Maar ze doet de bij die hand om te horen met poer zo binnen zaden pensioen. Maar die, als het. Ik ga te gonto wat de gonto. En ben vind wel heel Christie maar alleen. Ben dan honderd papa alleen. En daar gaan we hier ben. En dan la hier om zo niet te gaan alleen maar. En kon nu nog door de bij die hand nu zo'n probleem. Zo'n kei ding, en we kon hem maar. En goed, kon we weer zien hoe Christie daar heel nog. Jij hebt gewoon. We gaan het een droom op. Ben vind nou la hier heel nu die nog de goes gepeel, nu die nog de goes meer kan mooi. Maar la hem we begon dat goest nog wel. En nu dacht dan hij. Komt man la. Zeg mooi bij wie. Op zit je ziet kan hem heel los niet was. Hier dan begon bij wie met enorm zak wat jij zei niet hè. Dat begon dan een beetje voor jaar nog daar hier dan. Hem zei nog. We hebben tolle wielen, maar die gaan nog daar. Appes gezegd niet daar. Tempo zei niet, maar dat dan bij wie. We hebben pad nog, zei nog. We hebben toch een sclerische die som nog zei. Als je die zegt van mij, ja, maar la hier die maneur doen mis. Op die maneur die man rekken man op die smaak doen. Men mag van hier dan tomben blijven. Met hem daar wie stap je ziet, piskie daar bij nent die hier wel has sprit. En dan klaar we binnen peto zo mooi wie kon. Zijn die wel leg en deze nun door midden daar en negen nun wat die goede baseel bij huis daar wil komen door die fans op plakken. La hem aan de bieden niet nog neurde. Maar dat is wel een koopmolen. Krogen conversatie en door, sommige dingen, krogen conversatie hoe Christie en ons, konten door op pet. En vind hommelaar waar je neurde dan goest, bij je neurde dan ik aan man mee. La hangen we bekonden goest werd op ons. Hoe dacht dan gelijk. Wat past dan bij wielen, wat bij wielen hoog, wat past dan bij wielen, zit je ziet hoe kanten. Hier daar dan, ze aan kwet met aan kwet, pakken bouw en doel, pakken door in door erbij, hè. Ja, la hem bakken doorbi. Ben wel alle wielen wat die spakken bij daar. Pas pakken en daar hier op het wat dan wielen, dan paar wielen voor pakken bij. Zijn zomaar bij pak.
Pas non doe wat begins pakken waar. Bikken die daar. Hoe die wat van door bepakt. Ja, la hem mee 20 mon meter. Pe me un relativement. Met chat on tumbam les aan op front. Anan keer daar hem. De jema weer mon. Zijn men en nog hoorde nog graden disse. Orkestier de bieden niet op neurde. Conversatie droog daar had wil som kei kwam. Voor mij de dan te busken hela ready moet te busken pan. Daar besjo neurde ik kan op die smart on. Maar hij me bekon dan kusten werk nos. Mooi dag dan gelijk. Ik heb best een paar wiel hela dan ze. Ik weet niet pakken taan dat. Ja. Heb je betalen wiel wat die pakken taan daar. Ja, daar hier piske pakken taan. Dan pak ik dat op dat wiel kan pakken taan. Zijn zo'n taan pak. Wil hem pad nos pakken taan. Pil to een die daar was zo'n taan pak. Daar help zo'n die een taan pakken van. Dan dat op dat wiel. Ja, daar hier met meer kan mon meest. Dan maas dien dan. Op die smaak dan. Men maakt van dan toen les mooi dag dan. En man waarin had hij dat aan hoe waren. Hij houdt baat vieren. Maar wel toen dan was zo'n kosten big kwestie. Wenn wat du vindt wat prettig. Wat du vindt dat wat kwestie kun je moeten geven. Dat bedoeling wel dat je dan goed ziet geven. Het heb je link. Hem laten de dan voor de blink pas moeten geven dan. Merci dat men staat daar. Dit een deur daar. Ja, la hier mondeling. Dat toch wel zo bij dat gerogen. Maar rest, hij de hier wel tot vast, wel zeer fit klaren. Want je past bij die hand op de deur. Met peppers bij de hand op de deur in mondeling. Ze zien deuren, hommen wat neurde. Als dat zo banen dat je, doe ben hier wat voor hoek hebben boys, paar baan. Want dit kan liggen, kan winnen, wie ze gaat willen, ik papa, papa, en de reus van toe. Ben fin homme lare. Maar lare homme, de nezo doodam lon wienbaar baanram als een kapelaan dan menekede. Lare nu, die skoit dan een petrolauw. Want die pakken nou en door en wou hokker geboet. Voor ja dan nu. Petrolauw was op hoek al boel zeg. Petrolauw hem al kokkebuk en kekkekeker naar jel. Petrolauw is. Dan is silo petrolauw hem dan. Homme, boeders lare erop. Peske jons ta koog, iwan bitum dau halupu rogen taatagun maan. Daarop. Peske jons ta koog, iwan bitum wat bigo roho mina rovinus. Peske jons ta koog, iwan bipa wattenhaar zilina zilienus. Peske jons ta koog, iwan bipa moorhaar nuutan nuades. Ja, la hemma met me zo'n maat van. Nou, wat doet de zo'n dan dus tot petten naar passie. Op het zo'n mooi weet ik gewoon. De hel de goede dat keer nu naar leren dan. Maar met dat keer leren hem. Mima bit prendo wallen wischel voor een jong. En ma bit kolne. A bom miskaad mis prendo nee. En miskaad ma geen goos. Me gwallen goos. Pi petter effen bom huizen een goos. Dus ik jante pina een goos. Pina een nee die in de huizen zich jante. Alai dat keer dan huizen een goos. Dus ik jante agen een nee gaid wale. Maar leren hem. Mima bikaado weg wischel. Wanneer bij je maar waar naar Bushitien. En ma een kwetta kolne. Met brammen pimmesklaar de hoogte gebolse kano. Konto. Zo doet de zon stil la makada met kaan met wekken droog. A brammen huipesje met kasso merk naar de jeer hosse ten die blam wel die met je merk. Zo je zo weet die dat keer bij kassie werk aan de jeer a 3 minuten zo mooi bij passie kon kante.